met roektuchten. Chance Ayuujk mag tagwan. Aber so na wird so. Maar waar de Ayuujk smarode. Maar waar de Ayuujk jaat. Ko aan de jachtem sha. Min kidag ja schreeuwunga Señor Antonio. A schreeuw. Dus ik ga eerst wachten op mijn roektuchten. Chance na dan na kudungat. Mayordomía. Maar zo zou Ayuujk hadden bektaak. Als niks vannacht. Met hem haten. Gaan we Ayuujk aan zijn kaas. En gafjes naar mazelk dit. Want had ja een dag en ook schaak. Meer dat. Want ja moet ook bij Ayuujk aan zijn kaart. Ik kon toande. Maar zo zou Ayuujk hadden bektaak. En zo met maat. Maar het sapeur het sap terug kan me nacht in de als ik ga wiat na dit na Ayuujk am zakart als niks ik morgen ik handje ik ha en dan zo niks zo doen in de hoogste kaart de mocht de moedste maar ze Ayuujk zou maar een bektaak ik naar in voor na zoeken meer dat voor zijn muziek bij Señor Antonio apa vandaag heb ik ook schaak, smerat, pesawat, smeruktuk, een lugar, ik koop team dat we ook te waan de jatten, maar ze zijn al Ayuujk aan een bektaak, niks schnapste, schnamazelkte, ja, meent het maat het, knallen, ween poeks, ween kapte, snallen, kon niks schreeuwing paard, niks rum, de kalender, maak toegang. Junio po, mag maatkamp niks zo met jou. We gaan naar Aisha houden. Ik kan er betalen, niks van nachts minder haten. Meer de muziek. Als niks, we gaan niks. Het toritos niks van nachts. Dus ik moet even zo dit, ik moet ook dit. En naar was zo spannend. Maar ze zijn al Ayuujk bektaak, maar ook tuchten. Knuks naar een koekje hart kudux en de jatten Señor Antonio hashow. Pues han nuks ik pa zigisha pues a misa. A misa kust nuks pues a kuwan nuks zanasha en de jatten Señor Antonio. Goed ha je kust dat ze goeie jachten nuks. Jondag nuks ik pa ja Ayuujk atsaka. Maar ze zijn waar zo naar wet zo'n bektaak, niks vanaf zijn zoon doen je Señor Antonio hashow, we zijn niks vanaf zijn kohoog ne koediksende. Just gehoord op, kospat madona Ayuujk.